Simpelveld. 1442, Jos. Kent vraagtekens bij zitten. Luc Wolters, onze eindredacteur, ook historicus, komt uit Simpelveld. Zit in de schutterie met Heest. Daar zou er misschien nou weer een opmerking over maken. Dus dat doen we gewoon niet. In de zin van Nee, maar dat dat wel betrouwbaar is. nou, het is wel heel erg vroeg. De meeste schutterieën zijn gewoon in de 16e en 17e eeuw. Dus 1500 zoveel, 1600 zoveel opgericht of heropgericht. Sint-Gertrudis, Amsterdam. Erg druk gehad met een nieuw verenigingslokaal. Ja, heb ik het van de tennisvereniging overgenomen en dat is best wel mooi geworden. Overigens, deze tamboer major, dat is een hele interessante. Afgezien van dat het een knappe tamboer major is hij ook nog heel erg knap in het maken van die stekken die tamboer major hebben. Paul Roberts. Ja. En daar doet er heel wat oeren in en hij heeft er ook namelijk vaar met bereikt. Dat zijn juweeltjes die hij dan maakt. Kijk. En hij werd er ook nog mee om te gaan. En hetzelfde moeiste natuurlijk. Ja. Aha. Ja, dat kroontje bovenop. Dat wie veel handwerk zit er niet in. Dat is er oeren mee bezig geweest. Nu hebben we de laatste tijd strenge winters gehad, dus dat geldt alweer. Maar Nou, Paul zet de muts niet af. Hij heeft ook wel een enorme muts. Kijk, dat zien we niet zo dag in de OLS-optochten van de afgelopen jaren. kijk, even. Even dat we gewone mensen zien. Ja. Nou, geef die mensen wat te drinken. Dat kregen ze over ongeveer 200 meter. Oké. Daar staat de Limburgse watermaatschappij. Maurice Nooyen en Wendy. En de zoon had het beurtje vuur op. Hier zien ze. Is het wiet vanuit heen naar de Schutterswei? Ze zijn hier ongeveer op de helft, denk ik. Ah. En dan kregen ze over een 500 meter kregen ze het défilé en daarna is het gaat het sneller. Oké. Dan zal ik de muts afzetten, de bril afzetten en we gaan zo'n waterbak daar binnenkomen. En deze mensen zullen zich concentreren op een ander feest. Over 2 weken. Op 21 juli. Of eigenlijk het ganse weekend van 21 juli. Het Zuid-Limburg Schuttersfeest van Sint Salvius Limburg. Prachtig. Ja, dan moet je lachen weer, hè. Toch? Wanneer gewoon die Zuid-Limburgse bonden er nou eens voor zorgen dat dat OLS in het zuiden komt, Jos? Vandaag. En volgende week zondag. Oké.